2013 heeft de liefde mij van Amsterdam naar Antwerpen gebracht. Ik heb daar nog steeds geen spijt van. Ik ben begonnen te werken in deze bar en heb ondertussen heel veel geleerd. De volgende cocktail is dan ook een ode aan een van mijn leermeesters. Dat was een van de eerste cocktails die ik voorgeschoteld kreeg en ook een van de eerste drankjes die ik dronk die groenten bevatten. Ik was totaal verrast, maar aangenaam verrast. Ik wil deze cocktail met jullie delen. Deze cocktail heet Gin with Love. Het is eigenlijk een simpele twist op een gin tonic. Ik begin met een klein beetje citroensap, vers geperst, 2 centiliter. En gebruik daarna een siroop gemaakt van selder. Het is heel simpel te maken. Het selder opkoken en gelijke delen suiker toevoegen. Het recept kun je vinden op jan.tv. Ik doe daar 1,5 centiliter van. Vervolgens doe ik daar 2 dasjes selderijbitters in. Wat mooi dat aardse gaat geven. En dan de ster van het drankje. Ik heb witloof geïnfuseerd in de Belrus gin. Witloof is een op-en-top Belgisch product. En Belrus is gemaakt door 2 Belgische bartenders. Dus op-en-top Belgisch drankje. Ik doe daar 5 centiliter van in. Het recept van de infusie kunt u vinden op jan.tv. Het is eigenlijk een heel simpel recept. 1 stronk witloof op 70 centiliter gin. 2 dagen laten staan en je hebt een mooie gin met witloof. We gaan nu nog wat ijs toevoegen aan ons drankje. En we gaan het heel even doorroeren om dat af te koelen. Deze cocktailtechniek noemen we stir. Ik ga dat heel kort doen dit keer, omdat het niet veel verwatering nodig heeft. Zoals bij een normale gin en tonic gaan we dat aftoppen met tonic. Het gaat mooie bitterheid geven bij het aardse van het drankje. Voilà, dan werken we hem af met een stukje witloof. Gewoon in het glas zetten. En that's it. Hier heb je hem dan, de gin with love. Lokaal en lekker. Te combineren met heel veel. Maar zorg wel dat het wat lokale producten zijn. Dat past mooi bij het drankje. De gin with love. Cheers.